Hallo, hola. Mijn naam is Abram Loewen van Saskatchewan, Canada. En ik wil mijn testimony metdelen. GOTT hier en dat mensen over de ganze wereld mogen grote hulp vinden van een zeer grote God wat we hebben. Ik heb een deel dingen beleefd in mijn leven. En voor mij is dat zeer important dat ik mijn leven metdelen door het te zijn als wat God heeft voor mij gedaan. En ik weet nog niet ganz waar wat uitkomt is dat ik er wel een 3 zou te merken. Een 4, maar ik wil dit zijn een korte audio's te merken dat het ja, ligt op echt te checken. En ik wil met een gebed afhangen en dan wil ik het eerste part van mijn audio plus een beetje van mijn jongere jaren betreden en waar ik dan opgewassen en hoe mijn leven omvangen deed. En Herr Jezus, ik bid dat u mij mocht ganz leiden met deze audio's merken. En ik bid ook voor iedereen wat deze audio's horen dat u mocht durch mij reden te gaan. En dat u mocht mensen wat durch zo'n tijden zijn gegaan is, of wat durch zo'n tijden gegaan is, ik zijn durch gegaan, dat u kust en helpen met wat ik hier met sharing wil. En ik bid ook voor grote kracht van den Heiligen Geest over iedereen wat dit horchen deed. Dat het te speren mag zijn dat het van die is. Hemelse Vader, en ik dank die ook dat die mij deze gelegenheid geeft en deze audio's merken. En ik wil het ook met vrede doen. Te die te de eer en dat die mag verherrlicht worden door dit. In Jezus' naam, ik bid dat die al de weer wat in mij, wat uit mijn wil komt, dat die alle van dien Heiligen Geest komt. In Jezus' naam, amen. En ik wil me een beetje afhangen met, ik ben in dal daar gegaan, wegen van jong aan. Dat is van, de vindt mij van jong aan hoor. Ik vond al bizar jong aan en ik moest 30 jaar oud worden. Oh ja, ik Jezus kan aannemen en ik zeg God dank voor alles wat het ook niet zijn schöne tijden was, maar ik kan het niet zijn waarom ik de alle hebben durchgaan. En bloos een mens wat als dingen durchgaan kan een anderen helpen. Wat ook durch zo'n dingen moet durchgaan. En ik ben niet schaftig met al die dingen wat ik in mijn leven gedaan. En ik doe het ook niet met doen, omdat ik wil me opheffen met de dingen wat ik heb gedaan. Ik wil er bloos met doen dat een mens kan zijn wat worden kan, wanneer einer niet Jezus nu gaan deed en bloos zo leven als einer zelf wil. Ik weet nog maar zo jong is dat me afhangt dat ik deed
Iedere dag en middag kijk ik naar een buik, wat wie de houden en dat buik weer de vriend afgemaakt. En dan werd ik nog zo klaar, ik vroeg mama, wat is dit? En dan vertelde mama mir dat allemaal. En ik moet zeggen, ik kan nog niet, wat mij denken kon, dort waar ik maar had, de vriend wo afgebeeld je zijn er, zo is wat er staat. Du zag ik dit allemaal bloos gemuld er dan en ik moet bloos zeggen, du hast dat maar aangevangen met mij, dat ik zijn en dat de vriend heeft mij allemaal doorgedragen en allemaal heeft kunnen angst over mij brengen, waar ik meest niet meer kon uitspreken, waar de angst ik vallen deed. Dat is best zeer te angsten, te tijden. En hij deed mij zo zeer doordragen, te tijden, dat voet van jong aan, dat ik weet niet waar ik moet zijn, dat ik me allemaal moest doorvallen. En dan de grote troubles naar je komen door daar. Maar wat er dan afhangt te passeren. En ik zei allemaal, ik had dat niet kunnen begrijpen, de goede jas en de slechte jas. Like een heel verken van de weer een slechte jas en de weer een goede jas. Maar ik had het never kunnen vernemen of begrijpen dat deze jassen zijn werkelijk op Irms. Dat is niet bloos spoes. Dat is zoals Paul schreef dat in de Bijbel. We vetten niet tegen Fleisch en bloed. We vetten tegen jasliche dingen en wat er zo ongoing doen. En hoe we niet moet gaan aankomen. Maar bloos daar wat God mij in ogen opmerken dat hier in 2018 en dit is nu 2021 en dat deze werkelijk op Irms en wanneer ik daar ook zijn daar gegaan heb, ik had het never kunnen zo vernemen dat het op Irms wanneer die vriend aankomt en proef hem is wat te doen en aan te beelden en dan moet het ding vetten met God zijn kracht kunnen alles doen. En wat mij afhangt zeer dom te doen is in de midden nacht, dan kan ik op eens hastig en dan weer ik op en dan weer de vriend door. En ik had dan nog nergens zijn, ik had bloos een gemuldet beeldje zijn en nu zag ik dan op Irms. Ten venster aan kijken en bloos mogelijk naar mij kijken. En keiner kon sich uitspreken. Zo jong is ik wie ik zei niet allemaal, ik kon niet 100% zijn wie oud zijn ik dan zijn je was, maar ik zei bij 7 jaar oud zijn ik je was. En ik had me zo zeer angst dat ik schrie dat mama me kwam in bad halen. En zo vangt dat aan met hoe de vriend me bloos voor jaren en jaren aan mijn hoofd zeer gekweeld. En zo deed me dat op. Meer zouten, ook dat ik dus op eens kan ik plus den zijn voor mij in de bral Abram. En zeer gefährlich oder zeer eenmaal plus zijn zeer vriendelijk en wat verhebs je dat de jongens ik weer dat ik kan zo'n bella zijn is ik kan zijn en ik kan het meest niet explain wieso ik me hier gegruld werden daarna. Aber ich kann sagen, dass wir auf Irms, dass wir nicht
spoes. Dat weer alle op arms. En dat jengste staat wieder, du wird te tiden immer, tiden wo dat schlecht wird und tiden wo dat nicht so schlecht wird. Aber wir moven dann klein steltje hängen dort, moven wir naar de States, naar Kansas. En dan ben ik met mijn eerste jugendjaren opgewassen. Ik wil zeggen, ik lig weer 8 jaar oud voor ik dus weer naar Kansas kwam. Vielleicht wat 9. Aber du dat dan ook te tiden, wo ik zag niet maar de Sabella, of ik zag den niet maar zo op arms. Aber te tiden, wo zo'n grote angst over mij komt, dat ik mich einfach muss stillhalten und mich festhalten in diese Angst durchgehen, was die schwere von mir weggehen wird. Und ich weiß, was das noch sehr schwer merken dort ist, die alle ich waren dort, die Dollar kann ich aufhängen gegen diese Angst zu fährten, aber ich war nicht in huis op wo er veel lui weer, want mom ook lui had voor ons alle, en daar had ook, daar weer ook in zijn travel naar Jeroen, hij had zo drinken. En mijn dad is hier en zo gestorven, dat laatste jaar in 2020. En hij weet dat ik hou maats moet van hem met geduld en hij weet dat hij of zijn leven ook kan changen en ik wil het niet doen te mijn doel gaan. Ik wil alles wat van mij komt, wil ik niet doen te eens weer doel gaan. Wil ik plus vertellen dat mensen kan zijn wat ik zijn doorgegaan en wanneer eens weer het doorgegaan dat die ook kan hoopning krijgen. En daar die weer in zijn drinkerij naar Jeroen en dan wordt het in huis verder zeer schwer ook met dat alle. En dat wären te tijden zeer slechte tijden en te tijden ook zeer goede tijden. Maar daar ging ook door zeer schwere tijden wo hij ook bloß zeer dal gezien werd en fang aan dingen twee te killen en had einfach sehr große Dinge einmal gedaan. Wenn ons nervös zijn te ons voor aan doen, aber ik weet dat ik ga ook zo wissen, wo ik me voor hem moet gruwelen en einfach versterken, dat hij mij niet te holen krijgen. En zo ging dat aan, maar ik is 11 waren daar en ik was bij 14, 15, 16, toen vang ik al allemaal broer aan te worden, en ik vang aan allemaal dollar, dus eerst door de vriend me zo doel dragen, en dan in die jaren vang ik aan dollar met deze zeer slechte vuiling wat ik immer mee kreeg, dat we een beetje dus de vang aan controle te nemen. En ik vang aan tegen mijn dad te gaan en er kwamen tijden wo ik en mijn dad zich einfach jagen doen met dat we ons einfach met de hang te houden hadden. En er kwamen ook tijden wo dat zeer graag waren dat ik zo weit zijn gegaan en had een schroefelen aan in zijn kop naar je houden. En ik zei, God dank, ik weet dan zo al. En ik weet dat God heeft me door zo bewaard, dat het niet heeft moest tot hem inkomen met mijn leven ook, met dat. En ik zei, God, allemaal dank voor hij me heeft geholpen en bewaard. En zo staat ging dat allemaal weer, er passieren allemaal meer dingen. En
dan ging dat zo weit, dat Dad zich zijn leven probeerde te nemen en zondag voormiddag en hij had zich in een garage gehangen en we waren al weg naar de jugend en dan kwam ik terug naar huis. Dus mama mir op phone en dan had Dad al van Strang afgenomen, had ik probeerd te hangen. Or ik zei Strang, toen had ik mijn ringtoon proef met de lijntjes gelezen, waar ik dat haar recht verstaan kan, hoe hij met zich proeft het leven te nemen. Mom en mijn zesde Tina fängt aan en ik ook groot in de tijd, dus ik me dat allemaal hier en dat. Hij weer van werk in hospital en dan van door ging hij naar een centrum in Mexico. Maar ik weet dat nog, den zondags ik terugkwam, ik weet zo al over dat. Ik wil den door ze nog zelfs gaan kunt, met dat weet te zijn, maar ik had zo'n slechte natuur en me dat ik wil dat nog zelfs gaan kunt verkielen, maar ik weet niet waar ik zal zijn. Dat weer om een zeer slechte aanstelling waar ik had zo dadelijk ik weer dat deze ik voor gaan proef zijn leven te nemen. Maar dit is een beetje zoals ik opwassen daar. Ik wil niet weer gewoon in stad. Ik wil dus dat is een beetje mijn jongere jaren en dan wil ik dat video hier en zo te eng maken. En op dat nächste video wil ik afhangen met te doen wat in mijn jeugdjaren passeren daar. En ik hoop dat de nächste video wat ik wil maken, dat de mensen dat ook willen watchen, horen, sorry, en we allemaal dit gehoord hebben, hoor dat nächste ook, wist, du kent nog, dit is alles zeer duip, moet ik zeggen, maar du kent nog een grote, ik weet niet waar ik zal zijn, een grote vrede der alle ruid op mij en veel dankzij voor horen. Zeer veel dankzij en God te zeggen.